Wat vond je van de reading van vandaag? Ik vind het heel leuk. Lezen was echt duidelijk en ik vind het echt leuk. In 2026 ga ik op verschillende plekken in Amsterdam-Noord tarot-readings geven. Onder andere in het buurthuis van de Pek, buurthuis Het Anker en in de Langleven Thuisflat in de Bannen. En er komen nog veel meer plekken bij. Wil jij een reading? Kom dan langs in een van de buurthuizen. Of bel, app of mail me. Dan ga ik voor jou een hele mooie reading geven over geluk, liefde of financiën. Hou mijn socials in de gaten en mijn website voor meer informatie. Liefste Rita.